Zal ik even geen logo op maken? Voor de actie van de 833 over. Ja, dat was Ja, net. Ja. zeker. Oké, het is maar één treinstel, toch? Ja. Jee. Oké, goedemorgen dames en heren. In deze trein bevindt zich de catering. Ik kom zo meteen langs met een lekkere koffie van Starbucks, verschillende soorten thee, peppersoep en warme choco, wat fris, verschillende koeken en chocoladerepen. Nog een prettige reis toegewenst en ik zie je zo. Ik moet eens wat bij achter. Ja. Hier komt even duidelijk over. Oké, ik ben Eindhoven. Dankjewel. Ik ga meneer nog weg. Ja hoor, graag gedaan. Rechts nog.